Het is tweede Kriesdag. Misschien zit je nou wel bij de Squam-familie. Dan is dit een hele goede reden om er even tussenuit te kniepen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En ze zitten er weer klaar voor onder het motto: je helly de Beatles, ik natuurlijk maar hoor. Gewoon in de vertrouwde opstelling. Geert van Thun, Geen probleem. Roelof de Vries en Anne Faber. Ja. Er zit wat op 10 hollen. Bij waar? Geert. Bij Geert? Geert, zit wat. Ja, dat is de Kriesmoedster die op heeft. We kregen dus een opdracht van die, Ja. van de morgen trouwens, wel voor eigen om Chris Kleen onder te doen. Maar ik moet er net alles vatten kogen. Nee, maar ik voelde ik hier gewoon een beetje zo tocht. Ik hier al wel Boes Groentje even strik. En dat is juist er keurig uit. Dankjewel. Ja, netjes. Ja, en Geert, ik. Maar ja, Geert, ik dacht, liet ik het Moedskop, een sjaaltje. beetje alternatief invullen. Als je Nee, mooi Chris. onder een Friesland sjaaltje. Ja. Ja, jouw voort maar de Frieske top 100. Moedskes, jouw week voort in deze crisis. Ik denk, nou ja. Nee, ja, marketing keurig. technisch Ja. ook heel fijn. De afdeling marketing is blieb, maar die. maar Maar dan zorgen we naar een ander Faber. Ja, maar jongens, kom op. Nee, ja. Ik had de hele morgen onder Christ brunch zitten. Keurig netjes in het pak. En dan zul ik de hele middag direct nog zo bij zitten. nou, in elk geval mooi dat is de best. Ah, dankjewel. Ja, ik was juist met Harde Sherry. Chris gevoel. Ja, hou dit vast. Hoor dit vast, jongens, hoor dit Ja. vast. Ja, het is een speciale uitsturing, de laatste uitsturing van 2022. We zullen de hichtepunten en de dieptepunten misschien ook wel een beetje bij Del. En we zorgen ook een beetje vooruit naar het nieuwe, naar 2023. Fijn dat je hem er binnen, nogmaals, want ik heb begrepen, de helft van Omroep Friesland leidt plat vanwege corona. Ja. Hè? Ian Kriesborrel. En volgens mij 23 zitten er nog wel, toch? 23 mensen hebben nog De corona. sterkste Blauwhoes is het toch? Zo is het, Die zo is zit het. hier. En die zitten hier aan deze tafel van de Sportcast. Jongens, eerst even een paar stellingen. Oh. Roelof, Leuk. komt-ie. Ja. Een kriesbrochtje is volle lekkerder als een peerskebrochtje. Zo, jeusje, daar haast wel. U pak maar de stelling. Ja. Ja, het is die Watershed. Andor, een Labrador of een Sint-Bernard? Ja, Labrador, 100%. Ja, kom op. En dan Geert, Ja. de Frieske top 100 is het mooiste dat er is. Nee, Nee? nee. Nou, dan is toch een beetje de Nee. man, de grondlegger van de Frieske top 100. Ja, ik heb betocht. Ja, Ja, en dat klopt. is net het mooiste wat er is. Nee, want het allermooiste wat er is, en ik kan je hem vertellen dat wij daar nog 4 mooi terug in zullen, is PC Café. Het PC-café. Ja, en ik heb daar krijg een gesprek over met de ik- hoofdredactie. Ik jij daar van de week net er ook om. Maar Nee, nou, maar, ik wel terug. ja, nee, maar jongens. Mooi nice dit. Ik heb vroeger een chef en die zei: het enige wat niet verandert is dat alles verandert. En zo is Nee, het. ook. mooi, mooi. Ik heb daar een gesprek over met de hoofdredactie en we hebben toch een stip op een horizon gezet. Wij gaan naar 2028, dan bestaat de PC. Dat Hoe doen lang? 28. Hoe lang? 200 hier. Nee, 120 hier. Bijna. We zitten op een 120ste PC, Oh. 175 Dat is hier. ik. En dan bestaat PC Café Oh, nou, 24. het liefst. Kijk eens. Dat is En mooi. dus moest ik even lang denken, want die top 100 luidt mij ik zeer naar het het. Ja, Een geweldig programma natuurlijk. maar dan vies ik van Johnny Cash is volle minder als Gurbe Douwstra. Nou ja, Johnny Cash is natuurlijk een grootheid. Werd zelfs Gurbe Douwstra net ontippen kind. Nee. Mogen we toch constateren. Maar Maar jongens, Gurbe Douwstra had wel een prachtig kriesleertje maken. nee, Dat toch? moet ik Oh, ook bij jou. oké. Ja? Maar die zal net op insteken, want dat zal wel wezen van de 24ste keer. Nee, De nee. Cliffs of More. Dan- Maar Geert, Dit dan is hier de niet? hoenekop, denk ik. Gisteren die PC-cafés dan, dus dan budget dat, had het nog 4 komen, daar stond dus 112ste nog PC-cafés presenteerd hier. is dat de consequentie? Zie jongens, als ik, dan ben ik 23 of daaromtrent. Ik heb reëzocht bij Evert ten Napel. En die heb ik getroffen bij de Frieske Derby, Jervie en Cambuur. En Evert zei, waarom zou je ophouden? Want je gaat er ziek van worden. En ik zei, nou heeft ervaring, ja. En ik zei, nou heeft gelijk, ik ging terug. Ja. Dus ik ga het gewoon net op. We sterren in het harnas. Juist. Saai Die is het. dingen. Mooi, hè? Ja, hartstikke Ja. mooi. Tenzij Nou, je goed. mij niet meer willen. Nou, dan had het ook Nee, wel. ik ben blij dat je hier bent. Alleen nog, het is nou wel clear met Keertsen. Het is een sportcast, hè? Het is een sportcast. Goed zo. We pakken de hichtepunten, de jiptepunten en we joggen vooruit naar 2023. Podcast. Roelof, Ja. die absolute hichtepunt. Ik denk dan, had ik die jog, Argentinië wereldkampioen. Messi. Vliegen weekend zie je hier in een t-shirt bij Ja. Lionel Messi. Want Argentinië, de hest wel eens West. Ik ga wel eens bij Boca Juniors West. Ken ik iedereen aanraden omdat ik het dan. Ja, vertel Ja. eens. Was dat ik daar even over het feit? Ah, even kwart. Nee, dan gaat inderdaad vregen van tevoren, want hij was thinking naar taak. Het hichtepunt. Uw mooiste, ik ga dat wel leren natuurlijk gewoon Frieske sportmomenten. Ja, en dan kom ik toch uit bij eigenlijk de eerste Frieske derby waar we hebben een keer de Zij kampioen. is nou Derby of Derby? Dat is Derby. Ja, Derby. terecht. Dit is Derby is Derby, officieel. ja. Derby? Ja, Ja, Derby, derby. ja. Ja.
Ja. En het is eigenlijk een derby, want de definitie van derby is dat het in hetzelfde plak is. Dus Excelsior Feyenoord en Sparta Feyenoord. Het is dezelfde provincie, daar en het Frieske derby. Nou ja, wij nemen dit precies. Nee? Zo we hier eerst Cambuur Heerenveen, toen nog in coronatijd, zonder publiek. En dit weer de eerste die er wie. En dan zien we al in het Tatterlipje en het Doe is erbij, stadion vol. Toch ik? Ja. Jullie beginnen trouwens alle Wij net, inderdaad. Hele goede Ik tijd. zit al met Jimmy Vrouw, er ben 3 dagen in het hier dat ik net geer. De PC, nou, dat zul ik dan heel blij maar weer wezen. Ja. En Cambuur Heerenveen. Dit is nou de tweede keer dat we door de PC houden. En ik de laatste keer. En de les. Ja. Nee, maar dat even duidelijk is. Dat het even duidelijk is is. wel Van de helft hier even duidelijk is. Het is wel een sportcast. Ja. Goeie naam trouwens. Okay. Maar Heerenveen Cambuur, het stadion zit vol. En we mochten weer commentaar van jou. Dat is sowieso een van de mooiste dagen in het jaar. Dat je dan van die wedstrijd commentaar aan maaien. En dan gebeurde dat deed ik nog. Fantastische ontwikkeling. Het is 2-1 voor Heerenveen. Het wordt 2-2. Het goal wordt hin werden spelen op het laatst. Ja, en dan komt die 2 treien en dan uiteindelijk nog die... Nou ja, je weet eigenlijk wat het daarom is. Nou, we denken dat het treien van is. Ja, Tenminste. Vermoed ik ook. Ja, dat vermoeden hebben. Maar goed. Ik bezocht dat te praten Nee. naar de instaat. Oh, naar de Instaat. Ze hebben de Instaat gewoon shell. Het weer 2-2. Of jij lid. En toen? Gebeurde dit. Het is een Frieske derby. Hij rint naar de eindta. Dan krijgen we nog een winnaar. Maar je nog een goede minuut te gaan. Dan leidt Romte van Cambuur. Kan Cambuur dan misschien nog een keer? Mauleur. Ja, Het is Rotte van Paulussen. Mitchell Paulussen. Doelpunt Cambuur. Het is 3-2. De Frieske derby. Het woen terug Cambuur. Het is feest in de hoeken. Het is Mitchell Paulussen die de 3-2 maakt. Zocht ik Nijhuis naar zijn blokjes. Ik denk dat Heerenveen nog 1 keer mooi. Nog 1 keer. Daar is Miele Vreewijk. Hij laat uit. En dan is het Van Aken. En dan is het draaien. Is het? Wie maakt het uiteindelijk? Joost Van Aken, toch? Joost Van Aken. De slemiel van de wedstrijd is Joost Van Aken. Oh, wat een derby, jongens. Wat een derby. Zij jongen hier achter mij. Haast voelende meesken bij Cambuur. Ik zeg reden eigen bij de bestuursleden van Cambuur. En ik snap het niet al. Er zit zo volle druk op. En dan dit. Ja, mooi moment. De voelde hij wel wat opgeert. Het is nou derby. Ja, dat zei ik derby. Ja. Dus hij is, dat is wel net consequent, Derby, Rolof. derby. We keuren beide goed. Ah ja, zo is het. Zo ben ik wel weg. Ik bedoel, het is Christ, jongens. Dan mag je echt een beetje vergevings. Maar hier Zullen we vroeger, jongens, opa moet even vertellen. Vroeger gingen we bij de sport als regisseur Charles Frankena, sportliefhebber te Heerenveen. Ik kom er wel eens in. En die stijgeren altijd dat wij derby zijn. Van, nee, het is derby. Die had het er in stand bij u op de sportredactie toen. Ja. Is het nog in? Nee. Ja, zeker. Ja, zeker. toch wel. Is het wel in, hè? Ja. Zeker. Maar nog 1 keer, Rolof, want Do toch als een beetje de pleitbezorger van het shorttrack. De Olympische medaille van Suzanne Schulting. Ja. Toch het heegst helbere, weten we nou, hè? De Olympische Spelen. Olympisch goud. Ja. Heger is er gewoon net. En dat valt dan toch eigenlijk al jaar in het niet bij een reguliere competitiewedstrijd van Heerenveen in Cambuur. Ja, ik ga heel erg twijfelen tussen het relay goud, wat ik heel mooi vond, en de individuele gouden medaille. Maar van, dit van jou Suzanne dan Schulting. toch? Nou ja, omdat je meer de emotie bij ziet. De ontwikkeling, de wijze waarop, daar had natuurlijk weer een skof tussen zitten dat Cambuur degraderen wie. Er werd toch dan rond een lien wie dat die derby spelen wordt. En ik denk dat als je meestal op zit, vreet je van wat had je meer rekken. Dat het meer meestal binnen die wedstrijd Heerenveen Cambuur, dat meer blutsen niet bij is dan, hoe mooi ik het zelf ik vind, die shorttrack sport en de Olympische Spelen. Dat krijgt wat meer, denk ik. Ja. Kunnen we trouwens zeggen dat Heerenveen eigenlijk een heel goed hier achter de rug heeft? Ja, vind ik eigenlijk wel. Toch? Ja. Want ja, in januari was Johnny Jansen, die kregen die. Daarna kwam Dat is Ole een heel goed deel van die. Nee, ja, maar daarna, ja, dat wie net goed. Daarna, maar dat wie begin januari. Daarna kwam Ole Tobiasen. Die hadden gewoon nog verzorgen dat ze de play-offs hellen hebben. En nu staan ze weer gewoon op het 8e plak. Dus eigenlijk heeft Heerenveen een heel goed seizoen eruit. Of een heel goed jaar eruit. Ja. Sportief wel. Sportief jongen. Ja, ik kan me op het begin van die nog die wedstrijden herinneren bij Willem II uit, RKC uit, 2 keer 0-0. Dat ik daar de 180 minuten zie te blauwbekken, maar echt afbraakvoetbal tot en met. Dat was eigenlijk het eerste moment dat Heerenveen begon te spelen, maar 4-3-2. Wat achteraf zoen, net maar de wedstrijd van toen, maar de wedstrijd van nou een hele goede K-wedst had. Want daar kwam het degelijk iets in, begonnen ze beter te spelen. En uiteindelijk zelfs ik goed en attractief voetbal centraletten. En helden ze uiteindelijk zelfs nog de play-offs. Dus ja, het hier, wie is van Heerenveen heel goed. En nou het zetten natuurlijk, hè. Nou die play-offs helly en Is dat mogelijk? Maar het nieuwe systeem, Fjouwer treien met Olsen, Hingent op jochs, Sarpen linksboeten, Van Hooydonk in de punt. Ga je net opletten, Vlienenwiek. Foppe gaat uitlijnen dat dat mogelijk is.
Ja, maar Arjen Jekke al bij de size en de tien en de ja, dus dat... Gaan we dat fragment Oh nee, dat gaan we Nee. Dat wie mijn hichtepunt eigenlijk. Dat fragment. Ja. Maar goed, nog een linkerspits erbij. Maar er eigenlijk nog wel bij, hè? Een linkerspits, dat willen ze graag. Ja, vleugelonvallen erbij. Is er nog Namajev? Nee. Want ik ben even... nee, dat net. Maar even in het verliezen, even een beetje spitten. Even naar linkerspitsen bij SC Heerenveen. En ze hebben mooie linkerspitsen hoor, hè? Heerenveen. Zeneli, Sam Larsson, Assaidi, Ejuke, Samaras. En dan speciaal voor Roelof, Rajiv Alapara. En dan Mitje van Bergen. Nee, het bent toch mooie spelers. Waar wie de beste van dit rietje? Samaras, die heb ik de volle meer als spits nog weer op het. Ja, in de tijd met Huntelaar speel hij wel heel vaak onder de linkerkant. Ja. Hij wie in zijn carrière bij Celtic en spelen die wel echt puur spits. Ja. Jij vindt dat hij wel een tientje omdat Huntelaar in de punt stier. Ja. Zijn mooiste doelpunt maakt de Jek als linksboeten. Ja, Tjingrees hè. Tjingrees op de achterlijn. Ja, fantastische actie. Hem in de kruising. Ja, wel mooi. Heerlijk. Dan zie ik toch echt Samaras. Samaras is de beste. Ja. Gewoon het meeste plezier om beleven hebben Assaidi. Ik kijk Assaidi. Een hele fijne voetbal. Ja, ik weet nog een keer Assaidi die toen een keer toen water al fluiters die de boete spul of zo. En hij wie de keeper al voorbij. En toen die er toen scatter in die lege goal. Ja, je kent gewoon. Dan kun je had je dat toch het je wil krijgen denk gele kaart. Ja. Maar hij die door een soort van trucje achter het standbeen. Nou ja, hij scatter gewoon. Nou ja, die vent die zat technisch. Ja. Dat wie echt prachtige voetballer. Die wedstrijd in Twente weer toen fantastisch zit. Toen scoorde hij een keer leuk of 3 keer in het 2-6. Toen jij er 4 winnen of zo. En toen weer, ik weet niet meer of het tv of de Telegraaf die gingen hun hele leven nog nooit. Maar 1 keer jij er het 10 joen en die jongen toen het 10 aan Assaidi, omdat hij zo formidabel goed wie net normaal. Wat is die beste speler? Komt er na je Assaidi? Komt er na je topper? Of zeggen ze van nou we hebben je een talent? Wat riep je ken en Sableuteling. Ja, als er een topper komt, dan hing het natuurlijk een prijskaartje om vast. En dat heeft alles te krijgen mooi van, ja, wat gebeurt er? Maar jongens die het eventueel een fot gaan. Maar Halilovic, maar Rami Kijp. En met Noppert vanzelfs. Die voor Grafield dan... Dat zou het misschien wel kennen. Daar hing het van, ja, Noppert mat is verkocht worden of een orenspeler. Ja, Rami Kijp zit ik op een nominatie op Fottekeer, dus daar voelde ik wat yield vrijkomen. Maar dit is net een hele mooie linksboetenverkeep van het yield van Rami Kijp. Bij de linksboeten van Hakemase Boys. Ben wat bij me. Ja, of Man Bimbi. Ja. Maar ze 12 draaien van zulke spelers Wolfvold gaan, dan komt er wel iets meer rond. Dat zou bedoelen. En ik in het salarishoers natuurlijk. Precies. Ja. Andor. Ja. Die hichtepunt. En die hichtepunt. Ja, ik denk, even een schotje voor de boeg. Nou, als verste volger van het reedrieden, dan denk ik het Auski van Sven Kramer. En diezelfde midje dat hij u net interviewde. Dan moest je net maar interviewen. Maar dat wie je net persoonlijk. Dat wie je net persoonlijk. En intussen is de boycott ook weer van tafel. Niet. De boycott is van tafel? Jazeker. Ja, we mooi het al lang gehoord. Nee, dat wil ik nog even weten. Waarom is de boycott van tafel? Het wie in oktober al. Ja, nee, vertel eventjes. Dan gaan we hier onszelf de tafel vertellen. Is het zust, ja? In de midden geschikt? Ja. Alles is koek en ei. Ja, oké, maar je hebt ze heel verbaasd, Roelof. Maar we hebben het al lang hier op bedrijf besprutsen. Wie stelt bij? Wil ik het daar nog 1 keer uitlezen? Dit is een veromblik op het oude Roene Ier. Ja. Dus we moeten het weer even inkaderen. Is die boycott opheven? Hij wilde bij zijn oorskier net met u praten, omdat er bepaalde zaken over hem zijn binnen die hem net zinden. Tijdens deze podcast? Ja, in de podcast. Ja, in de podcast van in de oren naar de Olympische Winterspelen. Nog even een tipje van de sluier. Waar is Jerke wel lelijk voor? Het Kamer op Del, dat er meesten die het zijn, dat hij te let. Nee, hoe zeg je dat? Dat hij jaren ophouden moest. Ja. Hij is te lang trok hier. Ja, de bierduik mensen zijn zonder van de reiskosten. Ja, hij hoort net de autoreiziger naar die spelen. En in de wetenschap van nou, hier... Men daar misschien wel gelijk in. Nee. Nou, vol had je daar... Degene die dat zou, dat ziet hier net op tafel. Maar nee, die hier net... Maar de wetenschap van nou, gelijk. Hij is toch 12e worden? Nee, maar als die jongen daar heen wil en hij pleert hem, dan mag hij daar gewoon heen gaan. Oké, ik al wil je 12e op de goed. In oktober weer de boycott weg van tafel. Toen had ik hem weer sprutsen bij de ploegenpresentatie van Jumbo-Visma. Had hij gewoon weer een interview onderzoen. Dus het is alle jaar... Oh, dat wie ik zei, ja. Bij de presentatie is hij naar je functie. Ja, precies. Maar goed, hij is dus net in hichtepunt. Nee. En als reetriet verslagjouwer hier zeg de marathon-oefening van Jorrit Bergsma op het NK in januari van dit jaar. Met hier we misschien wel een beetje op rekenen. Bergsmariaanse wiezen. Alleen nog we zitten in een sportcast. Eigenlijk gaat het alleen nog maar over voetbal. Dus ik denk laten we dan echt maar een voetbalmoment kiezen. Ik net goed Sion. De sterke Jerke wint de IFKS. Ja. Wint dus alle jouwe klassen achter elkaar. Nog nooit presteerd. Maar ik net sterke Jerke? Nee, ik net. Nee. Want, wat is die moment van het IR? Mijn moment van het IR begint eigenlijk vorig jaar. Vorig jaar? Ja.
Dus Wie, eigenlijk die hoogtepunt komt uit 2021. Nou, daar begint het uiteindelijk. Het wie 8 december 2021, dat wij eigenlijk alle jaar vernuveren wierden door een bericht dat naar boeten kwam, dat nog wat impact hier op in dit geval de Friese voetbalvrouw. Op die dag namelijk werd bekend dat Henk de Jong afstand waar moest van zijn werk vanwege de kiesten in zijn holle. Dat wie voor hier, december voor hier. Nou ja, we weten al jaar, Henk is weer begonnen. Op 10 maart van dit jaar moest hij op en nij ophouden. Wie de klachten waarom, wie hij te betiert begon. Ja, zeggen er nu dat hij misschien wel helemaal net meer waarom komen zoeken. Alleen nog, het wie 23 juni van dit jaar. Ik wie op het Ameland en daar wie ik de selectie van Cambuur. Op trainingskamp. Op trainingskamp. Traditioneel begint Cambuur het seizoen op het Ameland. En waar wie direct? Henk de Jong. Hij wie weer waarom? Hij wie hersteld. Hij wie met frisse energie begon bij Cambuur. En hoe met Cambuur, ja, werk je onder dat in het doel. Handhaving in de Eredivisie. Want ja, volgend jaar komt het naar je stadion. Mijn moment wie die 23 juni dat ik Henk de Jong weer zeg, zouden we hem wen binnen. Zouden we hem altijd jongen hebben. Even hier. Ja, Mitchie P. aan de slag. Kom aan. Zo, Messi staat even geparkeerd hoor. Dat komt door het surfen. Dat komt door het surfen, echt waar. Op die voorvoet. Oh, ja, schiet jij op het trainertol, hé. Potverdomme. Hij loopt! Oh! Oh! Bij voornaamst om diezelfde ondast wel wat gespannen wist. Ja, gewoon even wat naar het kapje krijgt dan, hè. Dus, en je wilt graag goed man, hè. Dus je verneemt wel een beetje de spanning. Maar net omdat ik bang ben of zo, helemaal net. Maar je wilt goed man, het maakt goed. Hè? Dus dat vernam ik ook. Ja, het wie mooi voor jou om dit weer te zien. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het ook mooi om dit weer te zien. Ja. En zeker in de context van nou jongens, maar dat hebben we straks nog wel even. Ja, nou, dat vond ik een moment dat je denkt, ja, hij is er weer. En hij had het oerwon, dat is net helemaal het goede woord, want die kieste die zit er. Maar hij is er weer hoe hinnekam. En ja, het is toch een van de grootste voetbaltrainers die we in Friesland hoorn hebben. En het is daarnaast een hele noffelijke man, een mooi persoon, echt uniek in de voetbalwereld. Ja, dan vond ik dit mooi om te zien. En dat hij weer waarom is. Alleen nog, ja, de actualiteit het dus natuurlijk in die zin wel weer inhellen. Zou hij ooit helemaal hersteld was? Of zou hij op dat moment echt nog wel gewoon last hebben van die kiesten? Want ik kan me haast net indenken Ja, ik denk het. dat het helemaal voort weer. Nee, het is net voort. Nee. Dat blijkt nou ook wel. Het is net voort. Nee. En dat weet hij zo ook heel goed. En hij had last, maar het zicht, autorieden, dat soort dingen. Ja. Ik kan me net voorstellen dat hij dat toen net gewoon had. Ik net, alleen nog, je dat vernam het weten we toen. net, dus dat zal je wel heel Je vernam het van doel belangrijk. net. Nee. En nou ja, we hebben natuurlijk naar zijn ophouden, hij is ook wel verteld dat de wedstrijdje Vitesse, dat is wat nuvere ding onder vernaamst. Je doe vernam je het. En op dat moment dat dit weer vernam je het net. En liek het weer goed te gaan. En liek hij weer helemaal waarom te gaan. En nou ja, dat vond ik een mooi moment om dat weer mij te maken en om dat weer te zien. Ja, maar toch is dan wel bij hem thuis geweest, Geert. Hoe is het nou met hem? Nou ja, dat is dus nog net goed. En er is ook wel wat gaande. Uw oud-collega Jan-Vincent van Zuiden heeft voor de NOS een reportage bij hem maken. Die is gepubliceerd online. In ieder geval, ik ben het op televisie, heb ik het net zien, ik het online zien. Ja, het is die vorige week ergens bij de NOS inderdaad. Ja, en daarin jouwt hij dus aan dat het net goed met hem gaat. En dat er misschien wel wat gebeuren zal. Wat is nog even de vraag, want dat is nog net bekend. Maar op 1 januari dan zit ik weer bij hem, mijn camera. Ja. En dan zullen wij het erover hebben, want er is, één deze dagen nog, binnen er nog beteren over de vraag. Want hij is benaderd door een dokter. Er is, Eindhoven en die vrouw van die dokter die hier eigenlijk hetzelfde. Die hier hetzelfde. En die vrouw die is daar behoorlijk terug opknapt. Maar die is geopereerd. Die is geopereerd. En nou komt dat net uit de lucht vallen, want ik heb van Henk Kriegen een medisch wetenschappelijk artikel gekregen, waarin staat wat het risico is van opereren van dit soort dingen. Kiestes in de hollen. Het risico op misleiding, wie je tot voor kwaad vrij grut, maar toch na je technieken is dat minder worden. En nou vinden ze het verantwoorden om te opereren. Dat is wat een ingewikkeld verhaal misschien, maar ja, dus het sluit ik net uit dat het misging. Nee, want er kleeft een risico. Er kleeft een risico aan. Maar die ben zodanig minder worden dat het wetenschappelijk jongen verantwoord is om toch die operatie te passen, omdat die klachten nogal ingrijpend binnen. Hij kan amper autorijden bijvoorbeeld. Het beïnvloedt zijn dagelijkse leven. Nou ja, de vraag of hij nou in aanmerking komt vast aan operatie,
het antwoord op die vraag komt één deze dagen. En heb ik op 1 januari een afspraak mee maken. En nu is het programma Vliegende Start op radio televisie. De marketingafdeling is weblied, maar Is weblied met mij. En daar hopen wij antwoord te krijgen op hoe komt het nou? Wordt er opereerd en wat betekent dat dan alweer? Dus dat is nog even spannend. Ja, nou, laten we hopen dat het alweer goed komt. Maar nog even over Henk, de trainer. Want hij had op een gegeven moment gezegd van, nou, ik toch een stapje weer waarom. Toen kwam ik Dennis Haar. Nou ja, de resultaten waren gewoon minder. Minder resultaten uiteindelijk. Net alleen nog door haar, maar daarvoor ik al eigenlijk... Ja, maar mijn vraag is eigenlijk van, is Henk dan zo belangrijk voor Cambuur? Henk de Jong had toen bij u in de podcast zijn, vlak voordat hij rondkwam in juni, had ik daar het seizoen aanmaken hier in we Europees voetbal hellen, of de play-offs om Europees voetbal. Ja. Dat weet je natuurlijk nooit. Alleen het is wel typisch dat zoent hij voortvoel dat de resultaten echt onmerkelijk minder waren. Dat zei wel iets. Aan de andere kant, zie je Henk de Jong is natuurlijk begonnen on dit seizoen. Ja, het gaat onnota nog net heel goed, maar Cambuur. George Ulte begint. Je jaren van alle kanten. Spelers, technische staf, directie. Er waait een frisse wind door de selectie. Er wordt hudde traind. De intensiteit leidt volle hegen. Er wordt nou hudde traind als onder leiding van Henk de Jong. Ja, dat is wat zijn we bij Cambuur. Ja, absoluut. Dus in die zin... kun je misschien wel zeggen dat het nou goed is dat er een oor voor de groep staat. Maar ja, aan de andere kant kun je ook zeggen dat inderdaad wie Henk de Jong bleun, dat Cambuur dan misschien wel beter eindigen wie de tweede seizoensheld van het vorige seizoen. Hoe zag je dat zeggen? Dat kun je net, dat kun je zeggen. Je kunt het net bewijzen. Je kunt het net bewijzen, maar het is nou minder gong, doet hij voortrekken. Ja. Maar ja, natuurlijk nog meer dingetjes. Dan zit je daar met in de verbaan dat hij is wat, dus gaat het minder. Maar ja, dat kun je natuurlijk net. Nee, dat weet je net. Dus je kunt zeggen de vorige keer dat hij bij Cambuur ziet, kon het in het tweede seizoen juist volle minder. Toen raap iedereen het de jonge effecten uitwerken en de Cambuur degradeerde. Ja, maar je kunt het ik oorsnom. Nee, maar ik zeg net dat zo is, maar je kunt het ik oorsnom redeneren. Dus ik vind dat wel, ja. Nogmaals, ik net helemaal, want ik beweer net dat het mij Henk de Jong dat ze inderdaad de play-offs zijn. Okay. Want dat kun je net zeggen, dat weet je net. Alleen je kan wel concluderen dat zo'n hij voortvoelt dat het een stuk minder komt. En hij weer er zelf van het sjoegen dat hem dat slaggen weer. Dat snap ik. Dat ben ik zelf van het sjoegen geweest. Ja. Nou goed, als het alweer goed komt, mooi die operatie, wat dan letterpland is, dan hoopt hij heel stiekem echt weer waarom te komen in de voetballerij. Ja, dat hoopt hij wel, want hij vindt dat wel de wereld wat hij wezen wil. En de binneffers mij ik wel wat afspraken maken met Cambuur, van nou ja, ter zijner tijd. Maar dat is nog 4 voet, want wat wil hij dan van? Wat zit hij dan van? Hij had ooit wel eens wat zitten te filosoferen aan door hem op een onbewaakt moment na een persconferentie. En dan hier hij wel van dan wil ik scouting met Gerald wel. Dat liep het niet geweldig. Nou ja, ik denk dat hij daar ook wel heel goed in is. Zijn netwerk is oké. Maar ja, dat is eigenlijk voor stress misschien wel. Ja, maar hij maar volle minder toch? Ja. Volle minder. Ja, maar dat is minder stress want hij zei het nou weer in de reportage van NOS. Eredivisie trainer ben je 24 uur een dag. Het liet je nooit los. En dan kiest daar scout volle meer afstand nemen van de dagelijkse gang van zaken. Dus ja, maar ik denk dat bijvoorbeeld de voetballerij lid Fouke Boy ook echt nooit los. Toch? Nee, die is technisch manager. Dat is technisch manager. Ja, denk ik dat technisch manager dat is ik weer gevaarlijk om te zeggen. Maar technisch manager is ook een functie, weet je, een heel soort stress hebben benam in de momenten dat de transferperiodes binnen. Dus ja, dat is ook een functie waarbij je zeggen. Nou, ik weet net altijd kind. Scouting, daar leidt volle minder stress bij. Omdat je bent volle minder boen on momenten. Weet je matten. Tuurlijk, je matten je werkt wel. En je matten listjes. En je matten spelers scouten. En je mat praten. Alleen nog, daar leidt net zo volle druk op. Als dat je technisch manager binnen. En je op 31 januari nog een speler bent. Nee. En je zo'n deze, de Cambuur heeft wel een goed impuls in het scoutingsapparaat. 100%. Ja, want dat is echt, dat is er amper. Het is er amper. En ik zie het, ik wie op vakantie toen maar 31 augustus kwam en dan vliegen er al je namen hoor het net. Maar als je nou op 31 augustus een kwartier vertolven, uiteindelijk dan gewoon komen met Mambini voor mij, dan het beste jongen, maar dan komt maar een jeugdinternational van Zwitserland aan. Dan vreeg ik me wie in de lijstjes wel
wie de lijstjes wel goed genoeg. Nou, en het zei Die natuurlijk Sarawi, nog, daar heeft ze lang op inzet Ja, natuurlijk. ja. Want dat zou het worden. het zei ik nog dat ze daarvoor tanadering zocht had daar een scoutingsbedrijf van Marco van der Heijden. Ja. Dat jou kon dat ze die kennis dus net in de eigen organisatie hebben. Dus daar Ja, moet wel maar wat die gebeuren. Marco van der Heijden heeft een bug in het systeem. En dan komt hij maar Mambimbi. Ik weet net dat hij inderdaad met die dynamica is. Ik En doe overigens niks zo aan die man Bimbi. Dat zou best een groot talent wezen. Maar wie een nette speler is net een speler die het Cambuur in deze context nodig had. En hier. dat zei nooit En dat nog juist dat ook wel. Cambuur een linksboeten had. En nou was wel een links Ja. moeten hebben. Want ja, net alleen nog Mambimbi is net goed genoeg. Remco Balk functioneert net. Nou, die heb ik eigenlijk maar één keer 30 minuten redelijk voetbal, jongen. Dat wie een oefenwedstrijd bij Leeuwarden Velsic en Almere City. Maar goed, hij zit Een Almere beetje nog weinig, goed. of niet dan? Ja, dat is heel weinig. Maar hij is het nog. Storen we het nog wel eens goed ontwekken. Ja. Maar goed, en altijd net Kim bij Cambuur, dan kan hij misschien altijd nog onderslag als Ja. scout bij Heerenveen. Want ja, daar is echt wel even verlet van een peer meest Ja, scouting. want dat rent ik aardig leeg. Ja, Peter Maas is hoofdscout. Die gaat naar de technisch directeur bij NAC Breda. Daar kan ik bij. Die zoen Hassisse. Dan komt hij aanstaan waarom. En dan als technisch directeur bij Heerenveen. Want hij komt uit Roosendaal. Om jou van Breda. Hij is scoutwest bij NAC. Scoutwest bij Heerenveen. Dan gaat hij nou bij waarom als technisch directeur bij NAC. Maar ik Dirk-Jan Derksen, dat is een van de scouts. Die gaat op de slag bij Helmond Sport. Dus, Ja, Jurgen Streppel. Nou, Jurgen. Jurgen Streppel gaat Jelwijs het seizoen van Rode JC naar Helmond Sport. Ja, dan ben je toch eigenlijk gewoon echt... Ik vind dat wel mooi. Ik vind het echt wel mooi. Ja, dat hij hij is erom- haartrainer bij Roda JC. Het gaat eigenlijk best wel knap met Roda. En dan in één keer zei hij van, weet je wat? Ik ging toch naar de club, we hebben mijn roots lezen. We hebben een paar weken geleden hebben we hier een oproep gehoord van Geert van Thun. Een oproep richting Sipke Hulshof. Volg die hart. Nou ja, dat Ik wordt vind het helemaal Jurgen mooi. Hij liet min in het seizoen liet hij zijn club in de steek. En hij gaat nou naar Helmond Sport, omdat er nou in een yield is bij Helmond Sport. En daarom gaat hij nou uiteindelijk wel waarom naar Hoes. Ja, oké, maar het is net een zinkend schip, Roda JC. Hij liet hem helemaal in bloei, liet hij de club achter. En het is gewoon, ja, je kan gewoon inspringen en meeliften op het succes van Jurgen Streppel. Ja. Of is dit een beetje Proef ik oedruk? hier enig sarcasme? Tikkie overdreven. Oké, dit, nou ja, maar, Ze tot aan het min. Ze tot net heel goed. Subtop. nee, het is subtop hoor. Oké, nou Dus ja, de- goed. het is Dan is het een wissel- tikkeltje oedruk. Het is Oké. wisselvallig. Nee, Adrie maar van net der Heijden ik lekker trouwens. Hè. Die gaat dus naar Jurgen Streppel, die mooi debuteerde had bij Heerenveen. Die houdt er vertrouwen. Hij krijgt de basisplak en zijn trainer, poef, weg. Ja, maar ja, goed, dat weet je in de voetballerij. Ik bedoel, voor hetzelfde geldt wie het mingong, Oh, ja. wie er ontslaan. Ja, wie Omdat er het een een voetballerij is, dan weten we het. Ja, Dus tuurlijk. Daarom Ja. kunnen wij dan ook gewoon zeggen dat dat niet normaal is. Vind ik ook. Nou, dat hebben we bij deze Nou, dingen. niet normaal is. Dat is niet normaal. Nee. Dat vind ik ook. Ja, die kan oerstap alleen- is misschien gek. Alleen, Ja. Arjen van der Heijden, ja, wissel. Ja, je weet dat Nee, een dat kans kan besteedt. gebeuren. Ja, Dat snap ik tuurlijk. wel. Ja, dat kan wel snap ik gebeuren. wel. Maar als je Die zo'n carrière is net- Streppel, dat is natuurlijk, die stapt natuurlijk net zomaar in Helmond Sport. Want Helmond Sport, zo aan het begin van het seizoen, hier zal kunnen. Wij komen erom. Hè. Wij worden de revelatie van de eerste divisie. Ik ben treien dat promoveren. is een beetje mislukt. Ja, een beetje. Ja. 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 En die gaan aardige spelers al eens, hè? Ja, Beugelsdijk. maar Ja, nou, Beugelsdijk zit er, ja. Ja, Beugelsdijk. Maar nou, ja, Beugelsdijk zit recht. Maar nou tuigen ze weer die organisatie heel op nij op. Want Dirk-Jan Derksen gaat dus in, Streppel gaat dus in. Ja, dan is er kennelijk echt weer wat mogelijk op spelersgebied. Dus er zal nog wel weer een blik hier wel uit. Maar neemt mij is het meneer de echt zo. presentator, die het nou over Helmond Sport. Ja, Nee, ik precies. vond Ja. het, maar- Ah ja, Ik- omdat ik- het ik mag vanwege even- Streppel, hè? Ik moet even ingrijpen. Net als mij is Streppel ook ooit der Periflien Utroepend daar beste speler uit de geschiedenis, toch? Van mij had hij direct Van Helmond? Van Helmond Sport. Ja, De zei- beste speler van ja, Helmond zei ooit? iets. Voor mij stipt me Zo. Hij zit in een erelistje in elk geval. En hij heeft direct een eigen Wie schilderij. zou dan op 12 staan? Dat bestaat, denk ik. Maar goed, we hingen door Henk de Jong. Dat wie dus die favoriete moment, die Mooi sportieve moment. lichterpunt. Ja, mooi moment. Mooi moment. Misschien Henk het ja, het is ook een beetje het dieptepunt. Misschien wel. Ja, het is natuurlijk, ja. Zit dicht bij elkaar al. Uiteindelijk, we hebben het natuurlijk over voetbal, maar het gaat om zoens. Kunnen we net proosten op de Mooi. zoens van Henk? Want hier staat champagne op Ja, tafel. toch Maar- wel aan. Dat doen we aan het dat eind van het champagne, programma. Ja, het is, nou ja, het is eigenlijk Ja, maar- Herbstmeister champagne. Speciale Herbstmeister champagne. Dan Geert, Ja, die, favoriete sportmoment, want ook is toch een beetje de verste Cambuurvolger. Triggeerde mij Andor. Oh. Dat is juist het hele leven toch een giel-blauwe bril. Zeker, Dus man. die mooiste moment, zo Ja. grif te krijgen, hebben we de historische prestatie van Cambuur. De beste prestatie in de eredivisie. Ja, ik woer er echt net al te volle woorden nog smarrig. Ik zoek gewoon CMC ze volle. Sjug naar het mooiste moment uit dit Oranje sportdier van mij. Maar dit weer natuurlijk de hartenwens. Goh, ja, nou ja, het hele seizoen stinkt lekker op te slaan. Nou ja, en hoe het betelt doet. Ja, Moest wel 4 wij komen, hè? hier waar komen, allemachtig. Maar Wacht het 4 met Raya. ja, en Troplo keer, want we zitten dichtbij. Elke keer en we pakken hem. Ja, inpak hem. Ja, de binnen de fans. Ja, nee, feliciteren maar even dat Jet bij de PC was.
Tja. Is dat Die laatste is van seizoen? de beuk. Ja, ik kreeg een beuk. Kreeg een beuk. Ja, ik Van kreeg een wie? beuk. Van waar? Ja, en ik Van- weet nou van wie. Nou, Ja, van Klaas Koopmans. Klaas Koopmans. Huisfotograaf van de PC. Maar die is nog niet klaar met mij. En dat dacht ik. Die moet er net Maar bij. Geert, dit is Nou, een dit- podcast natuurlijk. dit Hij- wou ook dit is Geert. nou Dit is de derde keer. de derde keer, Even hè? van de 90% van de podcast die zit te luisteren. Ik vergeet het hoe dit wie steeds die de PC woon had. Ik denk maar toch even. Eindelijk. Ja. Maar goed, Geert, dan krijg je 1 minuut de tijd om u te lezen van waarom is dit die absolute 1 minuut? hoogtepunt. 1 minuut. En die tijd die rint al. Jesse Steenstra, het grote talent. De speler die het nogal onderwerp van discussie was had. Die het van Petoer verloren door die bij Teke Triemstra en Gert-Anne van der Bos er net in slagen. Weer net in slag om die PC te winnen. Zijn heil zocht bij Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. En dan uiteindelijk op een manier waarom komt in zijn finale waarvan je denkt, dit is godso mogelijk dat hij dit redt. Maar hij redt het al op. Ze houden de kop erbij. En eindelijk, 2022 wordt het hier van Jesse Steenstra. Hij Geert, kan... nog een hele minuut. Ja, ik zeg op Ja, die nog een klok. hele minuut. Don't worry. Vrij lang, hè? Hij pakt de winst op de PC en daarmee ook het koningskip. En dat is een vorm van geruchtigheid. Want dit soort grutte keertjes, die matten die PC gewoon een keer woon hebben. Ik ken keertjes die dat net die hebben en die hebben daar nog altijd les van. Dat bleef Jesse Steenstra besparren. Ik vind het een topkeerser. Ik vind het een geweldige jongen. En ik gun het hem meer dan van harte. Jesse Steenstra. En dit is de podcast van Hettel ook wenske, maar die koningskip op de PC. Nou. Ja, ja, keurig. Nou, een mooi verhaal. Ik nog een minuut. Dankjewel. Goed verhaal, lekker Leuk kort. Geertsen. Het bloot wel keertje, ja. Het bloot wel keertje. Goed. Dan zal ik ik- elke keer naar de PC. Wat is dit nou voor huichelarij? Ja. Ja. Ja, dat is We zitten hier toch, jongens, in een sportcast. ja. Die dat over zeker. voetbal gaat. Podcast of voetbal. Ja, Ja. kom op. Ja. Zal ik dan maar vertellen naar mijn Nou, absolute hey. zo zei ze, zorg dan voor de apotheose. De apotheose. Nou, mijn apotheose, ja, de kind eigenlijk niks. Het is een sprookje. Get op padel. Nee, het is het absolute hoogtepunt voor mij is de selectie jou. van Oh. Andries Noppert in het Grutte Oranje. Echt, ja, wat ik zei, het is een sprookje. En zoals we bij Omroep Friesland zeggen, het is een meerke. Als de normale jongen van de jouwe, nou, het elitekorps van Louis van Gaal, wie erbij doet, hij in de voorselectie, zie je er voor de allereerste keer oproepen wat voor de voorselectie. Hij had hier West, ik in de sportcast, hij zei... Vaak komen ze hier binnen in de studio en dan rennen we gelijk naar de studio en dan gaan we hier zitten en dan beginnen we met de opnames. Hij wil eerst een roomleading over de hele redactie. Ik heb hem de radiostudio's sjenlitten, ik heb hem de edithokjes sjenlitten, we hebben dan de montages maatje. Hij had Foeske mijn presentatoren die nou, Wacht even. Hij is zo lekker gewoon. hij is al lekker gewoon. Nee, van ik vroeg zo eigenlijk zeggen van het is een jongensboek. Maar goed, even jaren naar je mijn instartje. Leuk. Leuk. Jongensboek. Geert van Thun, Roel de Vries en uw speciale gast, toekomstig doelman van het Nederlands elftal, Andries Noppert. De enige keeper die echt in vorm is Andries Noppert. Van de jouwe, Andries Noppert, ballen stoppen. Nou, de eerste keer was het nog bij Go Ahead Eagles dat publiek ging schreeuwen Noppert in oranje. Ik denk, nou, dat is grappig. Hè? Ja jongens, is het weer? Lokweeske. Ja, mooi man. Ik heb krekjat en nou ja, daar ben je blij mooi man. Jeetje minus. Ja, dat is Toon, Roelof. Dat ziet op het trainingsveld, op Squattervoort. Noppert watcher, hè? Noppert watcher. Ja, dat is toch spijkers met koppen. Spijkers met koppen. Ik overal Noppert duider. Ja, maar Ja, spijkers met Duider. koppen en weer nog meer? Boca Juniors ben ik al 6 trouwens. Maar zoals ik ben duider, Noppert duider, want bij spijkers met koppen en Omroep Friesland. Omroep Friesland. Etiop Boulevard. Oh, Etiop Ja, Boulevard, ja. daar is ik nog in zitten. Ja. Maar Doos die is echt op het trainingsveld. En dat wie krijgt toen op het moment, Ja. doet hij jaren dat hij mooi mocht naar het WK. Ja. En hoe hij reageert vind ik zo mooi. Hij is zo lekker gewoon bleu. Nou ja, Is hij gewoon bleu? Hij is Ja? echt zo gewoon lekker gewoon bleu. Maar dat werd op een gegeven moment wel een gimmick hè, in het land. Hè. Dat overal in al die media werd hij prezen omdat hij zo lekker nuchter bleu. En dat is ik prima, dat is ik mooi. En dat is mooi voor hem. En ik snap het ik wel. Want ze zei ze net hoe hij Maar op een bijvoorbeeld. gegeven moment... Nee. Maar op een gegeven Hoe dat moment... maar. Op een gegeven moment zegers een beetje mechanismen ontwikkelen dat mensen me begonnen te irriteren aan hem.
Want dan wie het weer van, hij is ja lekker gewoon, nou ja, kap eens met dat nuchtere gedoe. Dat is dat weer. In groepsapp kwam het bij u wel voorbij. Denk dat is toch ook weer apart. Dan bloei je dus gewoon en dan kun je Dat weer speelde toch net in de selectie van het Nederlands elftal? Nee, dat lukt net. Nee, maar gewoon in de samenleving. Ja. Ik denk dat dat vooral de frustratie is naar de mediata. Dat die dat zou en dat benadrukken. Dat stap ik dan wel. En net frustratie en op hetzelfde. Ja, die zie ik wel. Ja? Ja. Maar dat is heel gauw zijn. Dat leidt natuurlijk heel gauw al op een loer. Dat hier een ek mooi. Nou, Henk de Jong, het eigenlijk hetzelfde. Ja. Die ik altijd gewoon. Dat dus, knuffelgehalte van Henk de Jong begon. Ik zin hem te werken. en we hadden in dat hoes. Hoe heet dat weer met Ruudje? Die wil ik altijd knuffelen. Die wil ik zag gewoon Ja, Ruud, ja. Big Brother. Willem woont dat toen toch? Die kwam toch uit? Nee, Willem had het net woon. Nee, ja, die kwam wel van Bart uit. Ja, Bart woont het. Nee, Ja. Ruud. Willem die kwam ergens uit. Nou ja, Want Bart en Sabine, die neukt niet in het hoes toen. Doos zei het altijd, Rolof. Ja. Dat is toch die dus de zweesman. Ja. Maar goed, En dat ik nog op 12 dagen. Ja, het waren hoor. Maar de grote vraag is vanzelfs. Bloot Noppert bij Heerenveen? Nee, dat denk ik net. Als toch meer informatie? Nee, ik heb geen informatie. Maar dat denkst dat de koers grut is? Een beetje boerenverstand. Ja, Nee, jongen, hij zult er alles aan doen om daar uit te gaan. Want hij kan nou eindelijk cashen. Hij weer de minst betellen international van het Nederlands elftal in jaren, volgens mij. Nou, die jongen die weet nou wat er omgeeft in de wereld. Die had ik even wat leren. Die heeft mee bijpraat. Dit is wat wij verzinnen, Andries. En nou, zoals maar eens even zien. Die maar hij gaat ergens heen en werd hij vol meer verzinnen kan. Ja, wat zou er dan van, Rolof, als het Noppert virus? Ik zou er wel gelukkig van worden. En ik kan me voorstellen dat... Wat zou stoot van? Maar dat is eigenlijk de vraag. Nee, ik zou een mooi club in Boeteland pakken. Ja. Boeteland? Ja, nou ja... Met de ervaring in Foggia. Ik zou een mooie competitie opzoeken. Gewoon wat je zelf mooi vindt. Maar dat hing het trick van... als je had je dan een Ajax kent? Stel dat je de Nederlands kampioen worden wil, dan kun je naar Ajax. En die kans is vrij grutting dat Ajax hem hebben wil. Nou, dat is toch een prachtige verandering. Maar ik kan me voorstellen dat je... het is een jongensboek, hebben we het. Dat je als jonkje denkt van... Ik wil een keer ooit in de Premier League spelen. Als je dat hebben en als je dat vindt... Of je wil een keer bij Barcelona spelen hebben... Dan kun je naar je Real Sociedad of zo die je misschien wel hebben. Bij de Sevilla werd trouwens ik nog neemt. Dat hinkt maar kijk vooral wat je zelf willen. Ja. Zo naar Argentinië in trouwens. Ja, Boca Juniors. Ja. Misschien kan je er nog wel een reportage om uit. Misschien zou die daar net geliefd hebben. Nou, Ja. ik denk vooral omdat hij zo nog er is. Ja, hij zag gewoon blauw. Ja, oh, En? Ja. Een jongensboek. jongensboek. Echt een jongensboek. 100%. Ja. Sprookjes. Het is trouwens wel grappig, want ik moest deze week... Want het WK darts is nou. Ja. En er is nog een Noppert, Ja. vanzelfs, op een jouwer. Familie van, hè? Ja, verder en achter, keer. achterneef. 8 keer? Ja. Ja, 8 keer. Nou, goed, ik moest dus in elk geval naar Danny Noppert. En ik wie daar een mooie cameraman Alle Faber. En Alle Faber, die is net echt van het darts. Die volgt dat net echt heel bot. Maar hij zei van, moest net wat shots maken. En hij wie daar aan trainen, Danny Noppert. Want hij is... Joert komt hij voor het... Nee, hij had al een actie. Nee, hij had al een actie. Oh, daar ga je. Maar van, wij winnen daar vliegend weekend, winnen we daar. En... En Alle Faber die zet van, oké, kun je even op de 20 mikken? Dan kan ik even close de 20 in beeld. En dus, nou ja, Danny Noppert zei, die gooit hem gelijk, patsch. Wat denk je? Triple 20. Patsch. Wat denk je? Triple 20. Patsch. Wat denk je? 108. Nee. In de 5. Oh. Waarop Alle Faber zei, de mooiste oorzaak wel een stukje dichterbij komen, hè? Je noemen Joggen van de vrouw. Dan bent er dus maar 8 op de hele vrouw die beter pinnen als Danny Noppert. Alle Faber. Maar is de oorzaak wel een stukje dichterbij komen. Even voor de duidelijkheid, geen familie. Geen familie. Nee, let dat even Heel eerlijk. Daarom was dat mijn uitdruk. Nou, dit is een opmerking. Ja. Nou ja, eerlijk zijn, dat is mijn berichtje eigenlijk. Dat wie mijn dieptepunt van 2022. Oh. Wat is die dieptepunt? Mijn dieptepunt? Ja. Ach jeetje, Lieve jongen. hemel. Oh ja, die eerste vraag, het hechtpunt. Ja, dat hier ik eventjes, dat hier ik wel communiceerd. Nou ja, dan neig ik... maar dat hadden we natuurlijk al besproken over Henk, dat hij ophouden is. Dat hoeven we nou net weer uit te wijzen. Dat vind ik wel een dieptepunt dat hij ophouden moest. Mag ik er nog even naar denken? Nou, maar is er nooit denk je, hè? Maar van, we horen aan zijn wol op. Ja, oké. Ja? Dan meld ik het wel op. Misschien maak ik een vastzetje, Jan, dan? Misschien? Vastzetje? Of heeft hij zelf wel een dieptepunt? Nee, jou graag vastzetje. Ja, nou ja, Seuntjes gaat naar RKC en net naar Cambuur. Ja. Misschien is dat een dieptepunt. Ik heb er van Wekkerlijn. Ja? Ja, echt. Jemig. Wat vervelend. Nou ja, heel eerlijk, ze hebben dus wel met hem dan West. Ja. Nou, en dat jouwt ook wel om dat ze risico nemen willen om in de Eredivisie te blijven. Want Seuntjes is een jure jongen. Die had hier een best salaris bij Fortuna Sittard. Ja, dat Cambuur
serieus mij hem dwanden wie dat jou het wel horen dat er bij Cambuur ook wel wat mogelijk is. Ja. En logisch, want ja, ze moeten erin blijven. Ja, absoluut. Ja, want het vernuiverde mij wel een beetje. Want Seuntjes, ik dacht echt financieel onhaalbaar. Ja, Net realistisch. Ja, toch te gek. Maar ja, misschien dat Bert zijn het van Dortmund. Je weet het niet, hè? Ken dat net oors? Maar ja, hij wil wat dichter bij zijn broer wezen, denk ik. Ja, hij bloot in het zuiden. Hij zit ze in het zuiden. Hij bloot nou bij, of hij gaat naar RKC. Dus ja, dan is RKC als een uit beeld van Cambuur. Ja, die heeft dan kennelijk al wat meer mogelijkheden. Ja. Er zit de keukenmagnaat nog steeds achter, hè? Mandenmakers. Ja. En sowieso een goed ploegje, hè? Ik bedoel, die Bakali die daar weer wat opbloeit. Dat eeuwige talent. En zijn jonge spits van Arsenal, die ze hier, Bierret. Maar Andor, wat maakt Cambuur nou eigenlijk onherrie? Want Seuntjes, is dat een linksboeten? Ja. Nee, maar hij is wel beter als Molen. Dan kun je mooi op middenveld. Dat hier mooi was. Hij is in ieder geval fitter als Molen. Dat en klopt. 2 klassen beter. Maar er moet inderdaad een boetenspeler bij. Ja. Aan de linkerkant, op rechts, hoop je ze natuurlijk toch nog op Van der Water. Dat die nog zijn geld opbrengt, is maar. Nou ja, die is toch echt nog net oorskunnen, jongens, Van der Water. Nee, beslist net. En dat hij aansnien 28 maart, in RKC, in Seuntjes, in de laatste minuten winnen maakt het werd ook Cambuur in de Eredivisie bloot, dan is hij die zo'n heel ton gelijkweg. Heel opportunistisch. Ja, dat is het hek. Maar zij is de voetbalverhaal. Oh ja. De hele voetbalverhaal is opportunistisch. Dat is de voetballerij, Roelof. Ja. Roelof, trouwens, heeft toch al een dieptepunt? Ja, ik zie nog altijd net, dan geven we naar Geert. Ploegachtervolging. De ploegachtervolging. Die wil drama al hier op Olympische Spelen. Ja, dus Jos is nog heel veel aan het doen. Ja. Oké. Maar een linksboeten dus Savisa. Ik vind verdedigend stiert het goed. Nou ja, de Bimmeesen die vinden dat er een naar je keeper komen maat. Foppen? Ja. Foppen de Haan, die wil dat. Stel, is Robin Ruiter dan net genoeg als vervanger? Nee. Nee? Die had de laatste serieuze wedstrijd die keept had, het wie Augustus voor hier bij Willem II. Nou ja, daar is hij de naast kwam. Ja. Ik denk dat het een ideale tweede keeper is, jongen, maar ondervinding. Maar het is toch wat, jongens. Nou, het kan weer een keeper die Harry weer uit Portugal, nou ja, Engeland, Portugal wij. Ja. En aan heel seizoen zeiden we hij moet eruit uit. De Bimmeesen die dat zissen. Net de meesten. Foppen zei het. Arie de Boer. Ik heb Arie de Boer. Nou, ik vind dat hij ik vind hem echt te. Ja. Maar ik denk dat je ongeveer 4. Hij kost je in de eerste seizoenshelft 4 of 6 punten. Maar als je een keeper Harry van 21, 22 hier, dan weet je dat net een keeper is die het alle weken zo'n helpt. Ja, maar je zit net bij Cambuur. Dat Cambuur hem opleidt. Dat die Azen oer een peer hier. Dat we steeds bij Manchester City. Goh, weet je nou wel? Die had vroeger bij Cambuur. Toen hier die poedel. Weet je dat nog wel? In AZ. Dus die Cambuur hem net helemaal. Nee, dan denk ik het net. Of hij maar dusdanig goed wezen. Je kan bij Cambuur. Dan moet je daar eigenlijk nou gelijk staan. Je ken je net. Dat is de keeper je nou in de eerste seizoenshelft 4 punten. Nee, Als het aans nog een keer gebeurt, kost je dus 10 punten. Hij is de keeper van Jong Portugal. Dus ik hier verwacht, die zit er wel. Net sinds dat hij jong is, maar goed, hij is Engeland, weer alweer in Portugal. Het neemt tot een nederige bagage. Ik denk, nou, het Champions League speelt in Ajax. Ja. Maar bij mij de Champions League spelen en is ik international van Jong Zweden. Maar we nog even voor de helderheid trouwens zien namen nemen. Want dat hebben we nog net in. Dat liet mij aan die horen. Daar komt hij, hoor. João Virginia. Ja, mooi hoor. Mooi hoor. Daarvoor ga ik naar Lissabon. Dit is mijn jongens. Dat is die? Dit. Wat is dat? Dit is mijn Jiptepunt. Jiptepunt. Ja, daar wijzen we op Andor. Nou, ik vond het eigenlijk wel knap. Dat vind ik wel jammer. Ja, dat vind ik jammer. Dat verzin het ik heb 4 weken in Portugal zitten. De uitspraak is perfect. Perfecto. Ja, perfect. Die, heeft er nog een Jiptepunt? Zeker. Kijk. Nou, een diktepunt. Het zul je net verbazen dat uit dezelfde keersport komt. Van is dat de 4e keer? Ik pak mijn gelegenheid. Verbinding valt voort. Ja, niks. Zet hem maar aan hoor, die camera. Ja, kom maar. Nee jongens, maar het is gewoon... Het dieptepunt vond ik toch wel de blessure van Sjoerd de Jong. Aan het begin van het seizoen in Belsum. Ja, nee, maar dat doet wat mooi mee. Sjoerd de Jong is echt nog een beetje collega van u. Ja, zeker. Is een keertser die op basis van zijn talenten... die hem dat dichten worden net bracht had wat een protomeesken ervan verwachtte hier. Dan blijkt dan toch dat je in de jeugd een heel op kracht winnen kan, want hij is groot en sterk. Niettemin heb ik sympathie voor hem. Het hele grote hand. Het hele grote hand. En
hij kreeg in Belsum scheurde hij zijn Achillespees af. En wist wat nou het bijzonder is? Normaal dan die is blesseerd. Een jongen van het zie een keer beter dan vaak net bij. Maar dit hek jongen. En dat was echt een bizarre toestand. Want hij dacht dat zijn maat, Patrick Keefstra, een skop joeg. Zo viel dat. Ja. En toen brut ze het al. En dan is de voorzitter van de Keersclub in Belsum, dat is de fysiotherapeut Jelle IJzinga. Dus die snelt het veld in. En die wist binnen 3 seconden wat het wie. Want dan drukt hij ergens op. En als er dan geen reactie kwam, dan weet hij dat ding is al brutsen. Voor mij is een minuut om. Ja, hij is doorskut. En toen heb ik hem interviewd in de kleedkamer. Zielig hoopje mens. Dat had wel indruk op hem. Ja. Shoot, jong. En ik heb nou Achillespees. Wat bij hier een collega, Haxine. dat is Haxine, hè? Haxine, hè? Dat zei, ik zul de fles champagne trouwens hier mooi. Mooi. Want die zei al, Koos Wieling, het is net de Achillespees, maar het de Haxine. Het is de Haxine. Ja. Jongens, dan nog even fruitje natuurlijk. Mooi. Dit is trouwens lastig dat je denken. Hij staat ook aan de Jip de Put. Ja, dat hiek toch al. Oh. Ik hier al. Geen indruk maken. Nee, ik ben dat hier correct verteld. Alle Faber. Alle Faber. Ik vond het een hilarisch hoogtepunt nog steeds. Maar, ja, nou ja, goed. Ja, ik heb net een heel soort Jip de Punt mij maken dan, denk ik. Maar van. Zal ik de glasjes omdraaien? Hartstikke idee. Is dat mooi of is dat mooi? Dat was toch wel eens vaker? Ja, keurig. Trouwens, ik heb een vraag. Ik ken je champagneglazen staan. Ja. Maar ja, we drinken eigenlijk nooit uit de mok. We zoeken nou echt champagne drinken in uit de mok. Wat vind je hem? De mok is leidend. De mok is leidend? Mok is leidend. De mok is leidend. Nou, kom maar jongens. Champagne uit de mok. Dan even vooruitblik. 2023. Wat ik weer een oortraapje. Ja. Ik zou zeggen het Nederlands kampioenschap. Wat hier kijk ik weer. Ponyman in Oorschot. Dat is in maart. Ponyman. Waar zorg je hem echt naar uit? Keert de PC? Ik zoek uit naar de PC. Maar Ja. ik zoek echt wel uit naar het Nederlands kampioenschap BMX fietsen voor jeugd. Want dat op mijn pakers heet er mooi. Ah, hartstikke mooi. Roelof, waar zorg je dan uit? Ja, het is zomaar Jereveen. Ja? Hoe Jereveen het misschien wel oppakt nou, richting de play-offs. Ja. Dat zou mooi wezen. Nog even hier, dus ik ben in Olympische Spelen of wereldkampioenschappen. Dus ja. Oké, en dan? Het wereldkampioenschap Afstanden reed erin op het Jereveen in Tialf, begin maart. Oké, en ik heb nog een wat ik echt nu uitzocht. Want, jongens, de 192ste oorlevering van de Sportcast zit erop. Dat budget dat wij, takom hier, in 2023, gaan naar een jubileumuitsturing, nummer 200. Juist. Laten we daarop proosten. Allier. Lekker man. Heerlijk. Proost. Op een mooi sport hier in 2023. Heel mooi sport hier. Ons Safir. Dit wie dus nummer 192. Maar je kan een Wally koeken pakken. Een Wally, doe altijd. Goeie inwisseling en oort, takom hier. Dag. Dank je wel.